Het lifeguardseizoen op Ameland is wel los. Wat opvalt is dat het eiland er betiert bij is, want op de Orenwaard-eilanden beginnen de strandwachten net eerder als op 4 juli. Ameland vindt het fijn om ook in de voorweekenden al strandbewaking te organiseren voor de badgasten. Vandaar dat we hier 2 weekenden eerder beginnen. De andere eilanden houden eigenlijk de weken van de zomervakantie aan en hebben dan het hele seizoen in 1 stuk door strandbewaking. Postnest hier, de 312. Thomas Broersma is al 4 seizoen aan de slag als lifeguard en ik nu zit hij weer een paar weken op het eiland. Wij doen niet dagelijks de strandbewaking. Wij zetten hier vlaggen uit, die hebben we daar staan. En daartussen kunnen wij eigenlijk garanderen dat er op je gelet wordt. Dus er staat altijd iemand bij de waterlijn en dan kunnen wij gewoon zorgen dat we snel hulp kunnen bieden. Nou, en mocht dat dan toch niet helemaal goed gaan, dan hebben wij zo'n geel ding als dit. Dat is een tube. Daarmee kunnen wij een persoon uit het water halen. Dan hebben wij ook nog een plank liggen. Daar kunnen we ook een persoon mee redden. En dan hebben we hier nog een heel groot apparaat. En als het dan toch nog niet helemaal lukt, dan pakken wij de waterscooter. En dan kunnen wij heel snel en veel mensen helpen. Deze zomer is er boven wat nijs om de veiligheid van de strandbezoekers nog beter te garanderen. De KNRM werkt natuurlijk graag samen met andere kustreddingsorganisaties. Zo is er bijvoorbeeld Veilig in en uit het water en WeChat Jou. Dat is een communicatiemethode waarbij we langs de hele kust dezelfde boodschap proberen te verspreiden om zoveel mogelijk eenduidige communicatie te doen voor de beste preventie. Daarnaast is dit jaar nieuw dat er symbolen op de vlaggen geplaatst zijn, zodat de vlaggen beter herkenbaar zijn voor het publiek wat hun betekenis is. Zwem daar gewoon tussen. Wij bekijken elke ochtend wat het veiligste gedeelte is en gaan niet zomaar gewoon ergens de zee lopen, want de zee is gewoon onvoorspelbaar.